Welkom luisteraar bij de podcast De Nieuwjaarsmoord. Wij zijn Bureau Dupin, een collectief van gedreven onderzoekers dat zich samen met de politie inzet om een cold case op te lossen. Dit is aflevering 5. Stap voor stap. Is dat voldoende om iemand als verdachte aan te merken, Peter? Ik denk in deze situatie, ja goed, het is echt iets dat zou het Openbaar Ministerie moeten voorleggen. Maar dit is iets heel aparts. In deze podcastserie wordt verslag gedaan van het onderzoek naar de onopgehelderde dood van Marja Nijholt uit Enschede. Zij komt op nieuwjaarsochtend 2013 in Os om het leven. In de vorige aflevering hoorden we van Marja's vrienden dat zij zich in de dagen voor haar dood grote zorgen maakt over haar veiligheid. En dan schreef ze in op 30 december om 7:50, 2012. Dan zegt ze, ik ben vluchteling geworden. Wil je een andere persoon die we dan kennen waarschuwen? Hij bidt voor ons. Maar die persoon weet hier nog niet van en ik kan niet meer in Europa blijven. Dus ze is naar Os gegaan om met die man te spreken. In de laatste maanden van haar leven stuurt Marja verschillende sms'jes aan Erik, die zij kent van het Huis van Gebed. Hij deelt een aantal berichten met Bureau Dupin die u hoort in deze aflevering. Zondag 4 maart 2012. Erik, shalom. Wegens aftappen en illegaal doorschakelen heb ik een nieuw nummer. Willen jullie bidden voor het ontmaskeren van de boosaardige bewindvoerders die een verbond hebben tot het onthouden van mijn inkomen? Ik heb 2 maanden niets ontvangen. Na 3 jaar financiële uitbuiting. Ik leef onder de armoedegrens, nog steeds. Ik richt me op Jezus. Marja bezoekt regelmatig bijeenkomsten van het Huis van Gebed. Tijdens een van de religieuze bijeenkomsten ontmoet zij een man met wie zij samen bidt. Dat gebed geeft haar veel steun. De man woont in Os. Volgens Erik en Marie van het Huis van Gebed is hij degene naar wie Marja in Os op zoek gaat. Jacqueline van Bureau Dupin probeert deze Rob te vinden. Ik heb bellen met Rob. En Rob woonde in Os. Het is echt een belangrijk persoon. In die zin dat hij heel misschien de laatste is geweest die Marja Nijholt heeft gezien. Want sommige verhalen zeggen dat ze bij hem langs is geweest die avond. Dat ze door Os zwierf. Ik ga hem proberen te bellen. Goedendag met Rob. Neem na de toon uw bericht op. Ik ben Jacqueline van Bureau Dupin. En we weten dat u heel veel hebt betekend voor Marja. En daar wilde ik eigenlijk met u over praten. Zou u mij kunnen bellen? We hebben een adres van hem en het dorp waar hij woont. Ik ga even een van de buren bellen vragen of zij hem misschien kennen. Ja? Ja, u spreekt met Jacqueline. Ik heb een beetje een vreemde vraag voor u. Want we proberen iemand te bereiken die de vrouw die vermoord is ook gekend heeft. En dat is een van uw buren. Nee, dat zegt me helemaal niks. Zegt u niks? Nee, het zegt me helemaal niks. Nee. Ik weet het echt niet. Nee, dat is goed. Oké, dag. Dag. Met Jacqueline. Oh, ja. Ik heb een vraag aan u. Kijk, ik ben eigenlijk op zoek naar iemand die bij jullie in de straat woont. Zo bekend ben ik niet. Bent u niet zo bekend? Nee. Ja? Ja? Oké. Bedankt. Dag. Ja. Dag. Ja. Ik ga nog 1 telefoontje proberen. Dit nummer is niet in gebruik. Bel 1888. Dit informatienummer en het doorverbonden gesprek kost... Er zit niks anders op dan dat ik in de auto stap en op weg ga naar de plek waar die in 2014 nog woonde. In de vorige aflevering hoorden we dat Bureau Dupin een interessante tip kreeg van een luisteraar van de podcast die iets bijzonders was opgevallen. Deze luisteraar had een boek gelezen waarin opvallende gelijkenissen met de zaak van Marja Nijholt voorkomen. Het boek stamt uit 2011, 2 jaar voor de dood van Marja. Toen jullie met de uitzending kwamen, dacht ik dat het verhaal
Dat is bijna hetzelfde. Het is piano. Ze denkt dat ze vermoord wordt. Er wordt gevlucht naar Gronau, in hotel. Religieuze boeken, waanbeelden, schizofrenie. Als je dat boek leest, denk je, hé, hoe kan dat nou? Voor iemand die op de vlucht is het hotel in Gronau volgens de tipgever overigens geen logische plek om naartoe te vluchten. Als je van Enschede en Nederland, zeg maar, die willen goedkoop tanken, dan ga je naar Gronau. Die eerste tankstation die je daar hebt, zeg maar, als je de grens binnen rijdt en dan een kilometer of 2, kom je in een tankstation. En deze is eigenlijk goedkoop. Daarnaast die tankstation is meteen die hotel. Dus dat is voor Nederlanders die in Enschede wonen, dat is echt een bekende. Stel nou, je bent aan het vluchten of je wilt ergens weg en goedkoop weg. Dan is niet hotel wat je als eerste pakt als je vanuit Enschede of Nederland wil vluchten. Dan ga je niet daarheen, dan ga je naar een ander hotel. Ik heb het uitgezocht een beetje en als je op Google Hotel Gronau intoetst, dan krijg je meteen 6.000 hits voor Gronau. Heel veel van deze hotels zijn zelfs goedkoper. Dus als Marja wil vluchten en ze wil een goedkoop hotel, dan is dat is onlogisch. Het boek dat de tipgever gelezen heeft heet Het Talent van Twente en is geschreven door de Twentse misdaadauteur Klaus Brockhaus. Jet van Bureau de Pen leest het boek en spreekt de schrijver. Het verhaal van het boek en het verhaal van Marja Nijholt zijn echt verschillende verhalen. Maar er zitten toch een heel aantal gelijkenissen in. Ja. Ja, en dat is wel markant. Zo kom ik bij jou terecht om het daar met jou over te hebben. Maar moet ik het dan gelijk toegeven dat ik ook daar iets mee te maken heb gehad met die moord? Dat wil ik best horen. Is het zo? Heb jij er iets mee te maken? Nou nee, helemaal niet. Maar het is wel opvallend, want ik las nog even een stuk in de Tubantia over die vriend van haar, waar jullie op bezoek zijn geweest, die aan de overkant bij mij woonde, waar ik toen woonde. En ja, dat is letterlijk aan de overkant bij mij. Dus ja, we hebben gewoon tegenover elkaar gewoond, zeg maar. Maar kende jij haar, Marja Nijholt? Nee, dat lijkt me niet. Ik heb de foto's nog eens gekeken, maar ja, ze zou me natuurlijk heel goed tegengekomen hebben kunnen zijn. Maar ik ging het natuurlijk gelijk allemaal opzoeken en zo. En bekijken van, hé, god, hoe zat het ook weer? Maar toen was ik wel even flabbergasted dat dat allemaal zo dicht bij elkaar zat. Dus dat een inspiratie zou kunnen zijn voor iemand die dan ook inderdaad op zo'n nare wijze daarmee te maken krijgt. Dat is wel heel raar natuurlijk. Dus ja. Wat vindt Klaus ervan dat Marja naar hetzelfde hotel vluchtte als een personage in het boek? Dat is zo raar dat zij daar naartoe ging, want ik heb dat natuurlijk puur verzonnen, dat hotel. Ja. En ik was er wel eens langs gereden, fietsen. Het ligt vlak bij Enschede, dus daar fiets je wel eens. En het is zo'n beetje een obscuur hotel. Het hele Gronau is sowieso obscuur. En ja, ik ben er zelf nooit geweest trouwens, want je kunt het gewoon ook op internet te zien. En ja, dat vond ik het meest onmerkelijk, dat ze daar naartoe is gegaan. En dat daar iemand haar ook weer gebeld heeft. Ja, dus moet ze het aan iemand verteld hebben dat zij daar geweest is. Gewoon dat daar wil je niet gevonden worden. Hè? Maar dat maakt het juist zo interessant. En de schizofrenie in de familie van de hoofdpersoon, waar komt die vandaan? Dat is natuurlijk ook zo'n thriller-element. Hè? Dat er zoiets raars is om de boel een beetje onduidelijk te maken. Dus dat is een gefabuleerd iets. Dat is altijd leuk om dat erin te doen. Dat die moeder schizofreen was, dat wist ik zelf niet eens meer dat ik haar schizofreen had gemaakt. Dat moest ik echt weer teruglezen om te weten dat er ook mee te maken had. Maar dat was dus kennelijk ook zo dat in die familie ook zo was, ja. Ja, meestal is het andersom, hè? Dat je vanuit de realiteit fictie maakt en zo. Maar als de fictie realiteit wordt, ja, dan wordt het helemaal spannend. Ja. Ga je denken van, hé, er is iets meer aan de hand. Het gebeurt natuurlijk wel vaker dat er copycat-achtige dingen gebeuren. Maar ja, dan is het echt dat iemand een moord kopieert of zo op een bepaalde manier. Ja. Maar dit is natuurlijk nog weer interessant, omdat het helemaal bijna een psychologisch element heeft. Zou het kunnen zijn dat Marja Nijholt dat boek ook gelezen heeft? Was het veel in omloop in de stad? Dat zou heel goed kunnen, hoor. Dat zou heel goed kunnen, want dat boek dat heeft in 2011 heeft het een vrij hoge oplage gehad, omdat dat door de universiteit werd verspreid en door de AKI en
Saxion en al dat soort dingen, die deden allemaal mee. Die bestelden allemaal heel veel boeken daarvan. Omdat ik dat heel interessant om daarin genoemd te worden. Ook. Dat boek is gratis verspreid eigenlijk door instituten daar ook. Ja. Hè? Dus er werd heel veel weggegeven. En toen ik het zo las, die overeenkomst, toen dacht ik ook van daar moet op de een of andere manier heeft ze dat gelezen. Ja, dat zou ook natuurlijk best kunnen. Alleen om dat dan ook nog te gaan doen, naar dat hotel te gaan, daar kom je niet op. Moet je toch ook wel heel erg paranoïde zijn. Zondag 1 april 2012. Vandaag had ik weer toegang tot een veilig mobiel nummer en internet. Heb de bijeenkomst vorige week jammer genoeg moeten missen. Zijn er vandaag mensen die vanuit Enschede vertrekken? Ik doe alles om te kunnen komen. Wil je me alsjeblieft voor 1 uur berichten? En om financiële hulp bidden? Ja, ik ben op weg naar een sleutelfiguur. Ik heb al geprobeerd te bellen, ik heb brieven gestuurd, mails gestuurd. Geen antwoord, geen reactie. En we hebben dus een adres in 2014. Ja, wat moet je dan doen? Er langs gaan. Dat doe ik nu. Er zijn verhalen dat Marja in Os bij hem nog langs is geweest. Die oudjaarsavond van 2012. Maar niemand weet het zeker. Ik ga naar dat adres lopen wat we hebben. Dit is wel spannend. Want misschien dat die man, als hij er is, echt goede informatie voor ons heeft. Er woont een andere naam dan wat wij hebben opgekregen. Hallo? Ik ben Jacqueline en ik zoek eigenlijk meneer... Oh, de deur gaat open. Hallo? Ik ben op zoek naar meneer... Die schijnt... die woont hier al jaren niet meer. Nee, maar weet u waar die naartoe is verhuisd? Ja, naar Aalst. Nooit niks meer van gehoord. Oh, wat raar. Ja. Ken je zijn broer dan niet? Nee, ik ken zijn broer niet. Die woont volgens mij in Eersel. Hij had toen hij hier wegging een huisje in Hapert. Ja. Hij is nou afscheid komen en je hoort als ik in Hapert ben. Ik heb nooit niks meer gehoord. Nee. Dus u denkt en toen heb ik van zijn buurman, want hij woonde hierboven, gehoord dat hij in Waalre zou zitten denken. Je kunt ook nog aan Frits vragen, die had er veel meer contact mee. Wie is Frits? Ja, zijn buurman hierboven, maar die woont niet meer hier hoor. Oh, maar u weet ook niet waar die woont? Jawel, die woont in Laksjest. Dat is hier vlakbij. Maar wat voor adres is dat? Dat weet ik niet. Ik denk niet dat ik dat heb. Ga ik ze even kijken of ze... Ja, dat zou wel helemaal super zijn. Ik heb wel het adres, kijk. Nou, die kent hem heel goed. En dat is hier niet zo ver vandaan? Nee. Nou, ja, ik ga het gewoon proberen, mevrouw. Mag ik zeggen dat ik van de buurvrouw heb gekregen? Zeg maar van Mien, dan weet je. Van Mien? Oké. Ja. Bedankt hoor. Houdoe. Maandag 9 juli 2012. Shalom Erik. Ik zag dat mijn mail niet ontvangen is. Ik kan geen Facebook en dergelijke nemen. Mijn postadres, woonplek en onderduikadres zijn niet meer veilig. Ik moet hoogstwaarschijnlijk het land uitvluchten. Ik ben vanavond opnieuw door slinkse zielen drievoudig beroofd. Bid je voor mij? Marja Nijholt wordt op 1 januari 2013 rond 10:30 ochtends aangetroffen op een oprit aan de Berchamseweg in Os. In de uren daarvoor wordt haar koffer gevonden op een pad in het parkje daar vlakbij. Bij Bureau Dupin meldde zich iemand die de vinders van de koffer kent. Deze persoon, Leon, spreekt met koffervinders Lia en Wim, die vertellen wat ze die ochtend precies hebben gevonden. Ja, ik met een hond. Ik ging 's morgens de hond uitlaten. Ja. En dat doen wij via de achteruitgang. Ja. Dan loop ik dat pad over. En er lag dus midden op het pad een open koffer. En een paar dingen lagen eruit. Ik kan me herinneren, een boek. En een bundeltje sokken dat ik zag. Dus ik ben gewoon de hond uit gaan laten. En toen kwam ik terug en toen was inderdaad Wim tussen beneden.
En toen zei ik dat tegen hem van, er ligt daar een koffer midden op het pad, heel raar. En toen zei hij van, nou dan ga ik wel kijken, want misschien iemand gewoon misschien van de fiets afgevallen. Dat was nog het eerste wat wij dachten. Die heeft iemand verloren en die is opengesprongen. En lag je nou even bij de kruising? Nee, het fietspad gewoon. Nee, dat pad waar je naar het fietspad toe loopt. Oh ja, dat zie je ook al. Links. Ja, hier meteen een beetje een bocht zo en dan lag je voor een bocht. Ja. Dus ik gewoon de spelletjes er een beetje uit, zijn christelijke boeken en zo. Ik heb die allemaal meegenomen naar de schuur. En al die natte tollen die ik opgehaald. die ging gewoon eens op. En ik nam nog een of ander boek van Christus heb ik nog mee en kaarten, prentenbriefkaarten. Ja, allemaal met... En ik zei, waar is dit nou? Dat hebben we hier laten zien. Maar dat wist ik ook niet. Dus... Lia en Wim rapen de gevonden spullen bij elkaar, stoppen die terug in de koffer en nemen de koffer mee naar huis. In de schuur hangen ze de spullen te drogen. Ze weten dan nog niet dat deze bewijs zullen worden in een politieonderzoek. Toen naar de rand, dus dan gaan we gegeten en dan breng ik me naar het politiebureau. Dus alles weer ingepakt. Toen was ik naar het politiebureau gegaan, dat was dicht. Ja. En dan krijg ik verbinding met de bos. Ja. Dus vertel ik daar zo, we hebben ik gevonden en zo. Ja, moest ik maar aan de gemeente afgeven. En toen zei ik tegen de vrouwke van, zal ik het dan maar eens naar het verhuis kijken of het door is? Ja, dat kunt je ook doen. Ja. Dus ik doe naar het verhuis hier. Ja, je kent die koffer ook niet. En ik denk, ja, dan neem ik maar naar huis. Lia vindt de koffer dus als ze 's ochtends rond 7 uur de hond uitlaat. Wim wil de koffer afleveren bij de politie, maar die verwijst hem naar de gemeente. Wim gaat ook nog langs bij het Verdi-huis, een crisisopvang en centrum voor woonbegeleiding in de buurt. Misschien is de koffer van een bewoner van het Verdi-huis, denkt hij. Maar daar kennen ze de koffer ook niet. Hij neemt de koffer weer mee naar huis. Toen zagen we pas al die tumult. Nee, dus ben ik nog bij Zanny geweest. Nee, Jo wezen wensen. Toen ik terugkwam, denk ik, wat zie je dat te doen? Toen stonden de tent en alles. Op een gegeven moment zei ik van, zou het iets ermee te maken kunnen hebben? Hè? Je weet nooit niet. Nee. Ik zei, ik ga het gewoon vragen. Ja. Dus toen ben ik naar de afzetting gelopen. En gevraagd van, wie heeft hier de leiding? Ja, dat was net de koffer niet mee. Nee, ik zeg, wie heeft hier de leiding? En ja, toen kwam dan iemand naar de afzetting en die zei van... ik zeg, wij hebben vanmorgen een koffer gevonden, helemaal open. Ja. Ik zeg, misschien is het niks, maar voor hetzelfde geld. Oh, dan sturen we dadelijk wel iemand zinzen. Nou, en toen ging de zaak aan het rollen. Hoe lag de koffer erbij toen Lia en Wim deze 's ochtends op het pad zagen liggen? Hij lag dwars overheen, dwars over de weg. Nee, ja, ik kwam dat je niet gegooid was, of afgegooid, afgetrokken. Wij dachten dat je de fiets al was getrokken. Die is niet netjes neergezet. Nee, dat was dus niet. De inhoud was vochtig, dus het moet hebben geregend of wat dan ook. Ja, maar niet echt. Nee, maar... Het was niet alles. Nee, het was nat. Het was papieren en boeken waren niet echt nat. Nee, het was vochtig. Dus ze lag open? Ja, open en bloot. Maar het was er lagen truien eroverheen en er lagen alles uit. Hoewel het 's nachts veel had geregend en de koffer open wordt gevonden, is de inhoud van de koffer volgens Wim en Lia niet echt nat. 's Ochtends regende het niet meer. Dit lijkt erop te duiden dat de koffer niet lang open op de vindplek heeft gelegen. Wim, Leon en Lia proberen de tijdlijn van die ochtend helder te krijgen. Die koffer bij het politiebureau was een uur of 9 al. Hè? Ja. 9:30 in de koers. En jij was rond? Rond 7 uur. 7 uur al. Ja. Dan had er bijna niks tussen gezeten. Want volgens mij hebben ze iets voor 7 uur op die... Want die hebben de foto door. Ja, hebben ze door zien lopen, ja. Maar daar heb je echt bijna gewoon... Maar daarom snap ik ook niet waarom... Want ik deed altijd, als ik 's morgens vroeg Michael uit moest laten... dan stak ik hier over en dan deed ik daar het parkje in. En dan liep ik zo en dan stak ik naar de hoogte van de tandarts weer over. Daarom snap ik ook niet dat ik niks gezien heb. Maar daarom denk ik van... Misschien lag ze er toen ook helemaal nog niet. Snap je? Ja. Want even nou vertellen van 7 uur... Lia met een hond... Ik zei hoe het 8 uur bij de koffer ben geweest en dan met naar het politiebureau geweest, zeg maar. Nee. Dat was tussen 9 en half 10 geweest zijn in de koers. Ja. Dus terug, misschien half, maar ik was
Toen, in de buurt van 11:30. Ja. Toen zijn ze naar Geffen gegaan. En hier weer terug. Het is altijd een uur later geweest zijn. Ja. Half 12 in de buurt. Dat er ook en toen stonden de tent en de politie het wel vol. Ja. Maar het is en blijft een raadsel. Ja, dat is... Want er zijn dingen die gewoon niet met elkaar rijmen, vind ik. Weet je wel, dat je denkt van... Hoe kan zij nou doorliggen? Dat was... sowieso. Ja, bijna alles in het verhaal is wel voor... En dat ze... Dat klopt sowieso niet. Vind ik dan hoor, kloksgewijs. Dus als je echt op tijd afgaat... Op tijdstippen is gezien... Terwijl ze dat ergens anders ook... Snap je wat ik bedoel? Dat ze die tijdstippen niet juist hebben weergegeven. Dat vind ik ook heel raar. De tijdlijn van de gebeurtenissen in de laatste uren van het leven van Marja Nijholt roept steeds meer vragen op. Rond 7 uur 's ochtends vindt Lia bij het uitlaten van de hond de koffer van Marja open op het pad. Lia loopt vervolgens verder en komt langs de plek waar Marja rond 10:30 wordt gevonden. Er valt Lia op deze plek niets vreemds op. Ligt het slachtoffer daar dan al? Is ze al dood? En als dat niet zo is, wat is er dan in die 3,5 uur gebeurd tussen het vinden van de koffer en het lichaam? Bureau Dupin probeert de volgorde van gebeurtenissen te reconstrueren en is op zoek naar mensen die Marja Nijholt op Oudjaarsdag, in de Oudjaarsnacht of op Nieuwjaarsochtend hebben gezien of contact met haar hebben gehad. Mocht u daarover iets willen delen, neem dan alstublieft contact op met Bureau Dupin via nieuwjaarsmoord@bureaudupin.org of 06 57 87 1504. Maandag 10 december 2012. Hoi Erik, wil je Rob vragen of hij mij kan bellen? Of heel specifiek voor mijn vader wil bidden? Mijn stiefmoeder heeft geregeld dat hij geen rechter meer heeft, zoals ze bij mij en mijn broer heeft gedaan. Ik weet zeker dat God een ander plan heeft met papa. De samenwerking tussen politie, Openbaar Ministerie en Bureau Dupin begint steeds meer vorm te krijgen. Enige tijd geleden deelde de politie foto's van de plaats delict met Bureau Dupin. Daarna een grote hoeveelheid telecomgegevens. En nu zijn er ook antwoorden gekomen op een aantal vragen van de community. Roel vertelt hierover. De vragen die de community gesteld heeft, richten zich vooral op welke spullen zijn er aangetroffen op het plaatsdelict, getuigenverklaringen over wanneer Marja gezien is en welke verwondingen waren op het lichaam waar te nemen. Vanuit zorgvuldigheid heeft de politie, voordat ze de antwoorden aan de community hebben gegeven, toestemming gevraagd aan de nabestaanden. Die zijn akkoord gegaan en de politie heeft vervolgens de antwoorden verstrekt en die worden nu door de community onderzocht. Dat is te volgen via de website van Bureau Dupin. Ook over de telecomdata die Bureau Dupin van de politie heeft gekregen is iets nieuws te vertellen. Die telecomgegevens zijn door de politie gepseudonymiseerd, zodat ze door burgers niet te herleiden zijn naar personen. Studenten en een hoogleraar van de Euronymous Academy of Data Science zijn samen met een telecomspecialist bezig die data te analyseren en daar is iets opmerkelijks uitgekomen. Nummer 9104. Luister naar René, Roger, Floris en Peter van Bureau Dupin tijdens een van hun online ontmoetingen. Die 9104. Dat komt verder nergens voor, behalve op data tussen 29 en 31 december. Jouw idee was dat dat het hotel in Gronau zou zijn? Dat is mijn exegese inderdaad. Als je in de grote dataset kijkt, zie je dit nummer eigenlijk ook alleen maar terugkomen. Hetzij rond deze data, 27 tot en met 31 december. Ja. En je ziet hem ook een paar keer in de grote dataset als gebelde. En die is heel interessant, want er zijn maar 3 mensen die naar dat nummer toe bellen. Dus waarbij 9104 de gebelde is. Ja. Daar zie je ook VoIP staan. VoIP staat voor Voice over IP. En dat is typisch een communicatievorm die in het vaste net gebruikt wordt. Bellen over internet. Vandaar dat mijn conclusie is dat dit een dump is van een vast nummer. En ik vermoed dan het vaste nummer van het hotel in Gronau, dat op dat moment door Marja gebruikt is, toen zij in het hotel zat. En in de grote dataset kwam 9104 als beller en als gebelde voor? Of? Ja, een paar keer. Dus ik zal kijken of ik mijn scherm even kan delen. De eerste keer is nummer 9104 gebeld om 29:12, om 8:35.
gesprek duurde 122 seconden en de beller was nummer 147. Die bevond zich in Amsterdam Zuidoost. Daar is dus een maslocatie van. De volgende keer een gesprek van 10 seconden op de 30ste om 1 minuut over 6 avond door nummer 11028. Die bevond zich op dat moment in Losser. En verder is ze op de 31ste gebeld om 12:49 door nummer 5735. En dat gesprek duurde 3 minuten. Dus deze ID's, 147, 11028 en 5735, hebben dat Duitse nummer gebeld. Even vanuitgaande dat het inderdaad het vaste nummer van het hotel was. Zo. En hoe het ook zij, is die nummer 147 vanuit de Charlotte Brontestraat in Amsterdam Zuidoost een interessante. Maar nou even in de rol van de politie gestapt. Dit zou een interessant nummer zijn, gezien het tijdstip dat gebeld is naar het hotel in Gronau. En wat dan interessant is dat er verder geen enkele andere data van bekend is. Dat is heel apart. Want dat zou dan weer wijzen op dat er iemand is die 1 keer belt, in ieder geval in een bepaalde periode, naar het hotel in Gronau, met een bepaalde reden naar Marja Nijholt vraagt en vervolgens die telefoon nooit meer gebruikt. Ja. Is dat voldoende om iemand als verdachte aan te merken, Peter? Ik denk in deze situatie, ja goed, het is echt iets dat zou het Openbaar Ministerie moeten voorleggen, maar ik denk dat in deze situatie dat wel, dat je wel een dikke plus te pakken hebt. In dat geval zou je ook motivering hebben om daar een tap op te zetten op dat nummer 147. Wat gaat die tap vinden als er geen andere belletjes plaatsgevonden hebben? Dan vind je niks. Nee. Als dit nummer door de politie interessant bevonden is en ze hebben het opgevraagd en daar komen geen historische verkeersgegevens uit en ze zouden besluiten om daar een tap op te zetten en daar komt ook niks uit, dan wordt het nummer eigenlijk alleen maar atypischer. En dan wordt het plusje niet kleiner van, laat ik het zo zeggen. Nee, precies. Ik zit even te kijken of we onze eigen theorie kunnen falsificeren. Ja. Ik vind die hypothese ook heel interessant dat 147 een burnerphone dan misschien is voor dat eenmalige gesprekje. En ja, nog niks gevonden om dat te ontkrachten. Maar als je vermoedt dat het een burnerphone is als politie, wat is dan de volgende stap? Je hebt een simkaartnummer, dus je kunt kijken bij welke operator is deze simkaart verkocht, bij welk verkooppunt is deze simkaart verkocht, wanneer ongeveer. Het zou zelfs een vraag kunnen zijn die wij aan de politie zouden kunnen stellen. Ja, het is inderdaad een vraag voor de politie. Maar dit is iets heel aparts. Dus als het klopt dat nummer 9104 verwijst naar het hotel in Gronau, dan is het hotel in de laatste dagen van 2012 onder meer gebeld door nummer 147, dat zich op dat moment in het zuiden van Amsterdam bevond. Nummer 147 wordt extra interessant omdat de activiteit van dit nummer op geen enkele andere plek in de dataset voorkomt. Dit is een vreemd gegeven dat 2 dingen kan betekenen. Ten eerste dat de politie het nummer destijds, ondanks het opvallende patroon in de dataset, niet verder heeft onderzocht. Als dat zo is, is er nu mogelijk reden voor nieuw politieonderzoek. Een andere mogelijkheid is dat iemand een telefoon heeft gebruikt om naar het hotel in Gronau te bellen en dat nummer in de maanden daarvoor en daarna niet heeft gebruikt. Bureau Dupin legt beide hypothesen voor aan de politie. Daarover meer in een volgende aflevering. Maar eerst terug naar de zoektocht van Jacqueline naar Rob, de man die Marja wellicht als laatste in leven heeft gezien. Een paar dorpen verder. Ik had dus van Mien het adres gekregen van de buurman van Rob, die wij proberen te vinden. Oh, hier is een nummer 7. Kijk hoor, er staat geen nummerbord bij. Lijkt niet dat er iemand thuis is. Geen idee. Nou, goed. Ik laat een briefje achter. Nou, iets anders kan ik ook niet doen. Oh, die meneer komt net aanrijden. Meneer, bent u Frits? Ja. Nou ja, zeg, wat een toeval. Ik was net bij Mien. Bij Mien? Ik ben namelijk op zoek naar
En zij zei dat u de buurman bent geweest. Ja. En dat hij naar Hapert zou verhuizen. Ja. En nou zijn we eigenlijk op zoek. Aha. En dan kunnen we hem in Hapert niet vinden. Nee. Waarom niet? Omdat hij daar niet woont. Oh nee. Maar u weet het wel waar hij woont? Hij woont in Waal ergens. Oh, oké. Dus u was echt best wel goed met een goede buurman? Ja, op zich wel. In de jaren dat hij daar gewoond heeft. Ja. En ja, hij is nogal... nou ja, als je daar met hem in gesprek ging... Ja. Dan kon hij nog heel erg... Ja, een beetje indoctrinerend zijn. Oh? Wilde niet dat je het wel een beetje opleggen niet, maar... Maar waar wilde die opleggen dan? Ja, het verhaal van onze lieve Heer. Hè. En dat was eigenlijk een beetje zijn mindere kant. Want anders geen kwaad van je man, hè, want die is, dat is een doodgoeie man wat dat betreft. Ja. Dus, maar waarom bent u hem nu op zoek? Zal ik u uitleggen. Hebt u ooit gehoord van bureau Dupin? Jacqueline legt uit wat de man betekende voor Marja en waarom bureau Dupin graag met hem in gesprek wil. Frits geeft haar het adres. Ik ben er. Het adres wat mij opgegeven is waar hij op 2019 nog in ieder geval woonde. Yes, we hebben hem. Dat staat op de brievenbus, maar daar moet ik nog binnen zien te komen. Ik vrees dat hij niet thuis is. Is niet thuis? Nou, dan laat ik een briefje achter zo. Ik kan toch even naar binnen toe gaan en dan ben ik gewoon. Ja, oké. Dit is de tweede verdieping. Nou ja, laten we maar gewoon binnen. Ja, dit is het huis. Ja, ik bel gewoon maar aan. Nou, het ziet er niet naar uit dat hij thuis is. Dat is wel jammer. Goed, we weten nu in ieder geval waar hij woont. Ik laat een briefje achter. Beetje balen. Maandag 10 december 2012. Want haar huis zinkt weg naar de dood. Haar paden voeren naar de schimmen. Niet één van allen die tot haar gaan keert weder. En zij bereiken paden des levens niet. Stap voor stap gaat het onderzoek naar de nieuwjaarsmoord langs verschillende sporen verder. De tijdlijn van Wim en Lia, die de koffer vonden, is opmerkelijk en verdient verdere aandacht. De bevindingen uit de telecomdata bieden nog genoeg stof voor verder onderzoek. En dan zijn daar natuurlijk nog de antwoorden van de politie op de vragen uit de community. Meer daarover in de volgende afleveringen. We zijn bij het einde van deze aflevering, wat nog lang niet het einde is van ons onderzoek. In de volgende aflevering horen we... Ik kom er steeds maar achter dat er een bepaalde list in dit spel is. Als ik deze verhalen hoor, het klopt niet. Dit klopt niet. Persoonlijk denk ik dat het niks met Os te maken heeft. Ik denk dat het veel meer te maken heeft meer naar richting Twente. Dat daar toch iemand is die Maria achtervolgt. Wil je meer weten of meedenken? Of heb je tips? Ga dan naar bureaudupin.org. Wil je horen hoe we op het bureau de achtergronden van het onderzoek bespreken? Luister dan naar de podcastserie Op het Bureau. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende podcast.